De afgelopen weken zijn er in Hoorn tenminste 6 katten verdronken. Mevrouw Goudsmit van de dierenambulance Hoorn verwacht dat het om een kattenhater gaat. Ik vind het afgrijzelig. Ik denk niet dat ze weten waarmee ze bezig zijn op dat moment. En dat kunnen kattenhater zijn, maar ook jongelui die gewoon dat lollig vinden als de kat plons in het water doet. Je zegt, nou spring maar zelf in als ze zo graag wil plonsen. Ik vind het gewoon afkeurswaardig. Echt waar. Het idee dat je kat in de gracht verdrinkt is natuurlijk niet leuk. En daar wil je ook eigenlijk helemaal geen voorstelling van maken. Dus ja, het is een stuk stiller. En de andere katten zijn ook van slag. En die blijven voorlopig ook van slag. Het is erin en eruit. En veel mouwen en veel bijen zitten. De grachten zijn hoog. Dat zijn stenen muren. Dus zo'n kat die kan er nooit meer uitkomen. Zo'n kat heeft totaal geen schijn van kans. Bij de nieuwe Doorngracht, hier ook in de Kersenboogaard, hebben we destijds rollen gaas laten plaatsen. Daarmee hebben we eigenlijk gehoopt dat zich heel wat katten, dat ze daar houvast aan hebben. Ik zou ook vanuit de dierenambulance, zou wij heus wel appelleren aan de dierenbescherming en de gemeente, of het mogelijk zou zijn ook deze grachten kunnen voorzien van dergelijke rollen. Of dat lukt, betwijfel ik nu al, want als ik dan zie van de bezuinigingsplannen van de gemeente, dan ben ik bang dat het financieel waarschijnlijk niet haalbaar is. Ik heb de stad Hoorn al aangemeld op katuitdegracht.nl. Dit is een site die is opgericht door een vrijwilligersorganisatie in Leiden. En deze organisatie wil eigenlijk de site landelijk promoten, dus zodat er staat statistieken ontstaan over waar en hoe en wanneer er katten gered dan wel verdrinken in de grachten, in steden en dorpen in het land. En wordt er nu nog iets gedaan om de daders op te sporen? Is er een onderzoek lopende? Het is alleen maar met de hulp van de bewoners dat ze alert zijn. Als ze 's avonds langslopen en dergelijke of 's nachts iets zien. Hierna anders opsporen is haast onmogelijk. Dan zou je hier een politieagent moeten neerzetten bij de grachten en even laten regelmatig controleren, maar dat is ook eigenlijk geen haalbare zaak. Maar de bewoners kunnen natuurlijk heel veel doen. Respect voor het leven, dat schijnt nu eigenlijk op een heel laag pietje te staan bij de mensen. En vooral bij de jonge mensen.